Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze met de Ja! heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Op het stroom. De eerste dag van de vakantie op het Ameland is het prachtig waar. Waar om lekker naar het stroom te gaan. Pier en Marieke bouwen zonkastielen, uitentrog zwemmen ze eventjes. Ze ziet je skulpen en krabben, watje met bijken. Ze hebben het drok als lietse baasjes. Hé Marieke, ik heb wel zin om een ijsko. Doe ik? Oh ja, lekker. Kom, even uw heid vragen. Kom, Maaike. Kom maar. Heid? Hé, Mij wij een ijsko? bij Kisto ijskoos krijgen dan? Daar. Bij het paviljoen. Schau maar. Die band daar ha ik een ijsko. Hé ja, ik heb ook wel zin in een ijsko. Lid ze van u alle jammer in helje. En van Lies een wetterijsje, die zit ze direct wel haar. Goed, Yes. hier. Neem de beurs maar mee. Net weigeren je mee. En als bijken mij giet, maar er even zo'n riem. Hij kan daar net los omvliegen tussen al die mensen. Denk je hem er een beetje om? Oké. Kies mij Marieke. Ja, Maaike. Kom maar. Mij stek mij. Bij het paviljoen keep je Pier en Marieke een wetterijsko en fjouwerwantjes met softies. Ek al bizem maar zien twaan, het valt nog net touw om alles goed mee te nemen. 5 ijsko's, een dikke beurs en de riem. Beide hebben ze de hand vol. Kom maar, Maaike. Net zo het scorrie, hè? Voor het paviljoen luidt het vol met zinnenbaaiers, meesken op listwollen en watjes in de been. Daar matten Pier en Marieke tussen trog. Pier, net zo hut. Ik moet Maaike echt nog mij loeken. Die wil oeral hinnen. Kom, Maaike. Behalve de goede kant uit. Hij zoekt het eten wat oormeesken in het tas, denk ik. Kom, Maaike. Avanceren. Ons begint het ijs eraan. Ja, het zijn mij al over de vingers. Denk erom, hè? Daar hebben die vrouw achter het wienscherm laat echt een hoen. Dat was makkelijk praten. Maar als Maaike hem zocht... Daar haast het al. Ik hoor hem net, Pier. Help me nou. Kijken! Oh, Pier! kijken! IJskoos! Maar het is al te let. Trog het squorren van bijken onder riem lieten 2 dikke kwakken softies uit de wandjes die Marieke in de hoorn had en komen terug op de vrouw die te luid is zinnenbaaien. De vrouw draait haar lilk om. Op datzelfde stuit zal Pier de hoen bij de nekvel pakken, maar daartoch valt ek zien ijs uit de wandjes en kwakt op de bleerte buik van de vrouw. Voor en achter zit ze nou onder het ijs. Ze schreeuwt het uit. Van schrik, maar ek van lilkes. Pier en Marieke sjoggen een tel beteuteren naar de lege ijswandjes. En mooit ze dan dat ze voortkomen. Jou mij die riem maar. Die stomme hoenek. Wie de schuld van die orenhoen. Die begoen. Wat maakt wie nou? Eerst mijn huis memmen die. Gelukkig gaan we het wedreisje verliezen nog. Nou, dat bedek alweer. Zo, wie niet meer? Wat er maar bijken. Hij kon wel een stoer wezen. Er wie een orenhoen, daar heb je dat wienscherm. En zoe mijn vuchtje. Nou, dus maar goed dat je een monoriem hier. Nou ja, goed. Sjo, Wat nou? Ga je hem alles opeten? Nee, die vrouw van die orenhoen had die... het van u kregen. Hè? Ja, op haar rug en op haar buik. Op het bleerte vel? Ze leidt daar in een bikini. Dat hik ze man. We gaan nog een wedreisje verlies. Sjo maar. Oh nee. Hij Getsie! Het is al hier een wetter, jongen. Alleen nog maar een stokje. Het is al raand. Oh. We zullen hem weer eens om een boodschap sturen. Het kind echt nooit normaal, hè. Je hebben ik altijd en eeuwig van die rare fratsen. Rare Fratsen? fratsen.